Ja. Nou, stel ik die opheen, dan maak ik op aan. Ja, wel. De laatste puntjes worden op de i zet, want in de Grutte Tjerke van Kalmersweg wordt een bijzondere expositie tentoongesteld. Het is het werk van gemeentelid Rink Dauma. Hij liet het verhaal van de Bijbel van het begin aan het eind zien, maar dan op doek. Dit is toekomst, hè? En dat is geen kleinigheid. Dan komen de hinders, dat is in openbaring. En dan zit Jezus er met alle soorten volk. Chineesjes en Afrika, blanken. En je ziet al eerst met hetzelfde te zien. Dit mij jongen ha, want het is natuurlijk een enorme omvang. 42 keer 21, dat zijn echt hele grote schilderijen. En je zult ontdekken dat het heel erg exact, zeker Bijbels verantwoorde schilderen is. Het is heel bijzonder dat hij steeds de teksten gebruikt had als inspiratiebron. En dat maakt het, ja, het is een... Je moet bij ieder schilderij minstens een kwartier staan om te ontdekken hoe bijzonder dat de finesses klap je. Dat is heel uniek. De schilderijen binnen 34 Jelino makken in opdracht van het Pinksterfeest in Vinkleerster. En dat is uit de klauwenroen. Hij is net vregen om terug te maken. Het is juist een beetje de toenmalige voorzitter, dat was Pieter van der Zwaag, wie een hele bekende voorzitter in die tijd van het Pinksterfeest. En die bracht eerst een paar teksten en dan vregen er of er Rink daar dan een schilderij bij maken wil. Maar het was zo'n succes dat Van der Zwaag bracht steeds maar weer nieuwe teksten en zo is uiteindelijk die hele collectie ontstaan. Maar het is net maar de vraag van 30. Dat is gewoon groeit. Later binnen de doeken in het beheerkamer van Bert Bruinenkreeft uit Barneveld en binnen ze toch heel Nederland reizigen om mensen te uitzoeken van het leeuwen. Hoe is het voor jou om deze schilderij nou weer eens te zien na zo'n lange tijd? Nou, het is altijd wel overweldigend, hè. Tenminste, dat zien ze zelfs staan. Want ik hier in het hokje achter, hè. En die maak ik kleren die hier weer kant. En dan pak ik een tweede. Meer ruimte hier, kijk net. Die ruimte er in de tjerke van Kalmersweg wol. Daarom worden de schilderijen daar nou sneun en snijn tentoongesteld.